Dan nog even naar de grootste ergernis van veel Nederlanders. Gecontroleerd worden bij de zelfscankassa. Heb je eindelijk al je boodschappen netjes ingepakt... komt er een of andere jeugdloonslaaf alles er weer één voor één uithalen. En als die het dan terugstopt, zet hij altijd mijn watermeloen zo bovenop mijn zak wokkels. En ik dacht altijd dat zo'n controle een willekeurige steekproef was... maar ik las gisteren dit. Een algoritme bepaalt op basis van allerlei risicofactoren... wie er gecontroleerd wordt. Maar wat voor risicofactoren dan? De hoge cholesterol, erfelijke aanleg... geschiedenis als coach bij The Voice. Nou, het ligt bijvoorbeeld hieraan. Gebruik je een bonuskaart of de Mijn Jumbo-app... dan wordt elke zelfscan opgeslagen. Koop je normaal gesproken altijd melk en doe je dat een keer niet... dan vindt het systeem dat verdacht. Oftewel, het systeem leert van jouw gedrag. Wauw! Dus als je altijd melk koopt en dan ineens niet, word je eruit gepikt. Of in het geval van Wouter Koolmees, 1 keer geen doosje regenwormen en bam, controle! En het systeem checkt zelfs de combinatie van producten die je koopt. Ze zoeken naar patronen en kijken dan ook naar andere producten voor je bonnetje. Ik noem maar wat, boerenkool koopt en geen worst. Dan is dat ook iets waarvan het algoritme kan denken van... hé, dit is wel bijzonder, dat zou ik wel bij elkaar verwachten. Wauw. Dus je kan niet eens meer geen vlees eten zonder dat je wordt gecontroleerd. Het lijkt wel alsof dat algoritme is bedacht door mijn oom Peter. Maar er zijn ook producten die je juist niet moet kopen. In sommige supermarkten hangen zelfs bordjes bij de Breakers en Yakult... dat je daarmee vaker gecontroleerd wordt. Dus dan koop je een snel ontbijtje... maar die tijd die raak je aan de kassa weer kwijt. Dan kan je net zo goed normaal ontbijten. Maar oké, mensen hebben ook allemaal nog eigen theorieën... over waar zo'n zelfscankassa rekening mee houdt. Als ik heel traag met iets ben, bijvoorbeeld ik ben vergeten een bananensticker te geven... en dan loop ik weer terug en dan kom ik weer, dan word ik bijna altijd gecontroleerd. Klopt. Ja. Oké, dus zelfs de snelheid waarmee je scant maakt volgens sommige mensen uit. Maar hoe kun je er nou voor zorgen dat je nooit gecontroleerd wordt bij de zelfscan? Nou, dat ga ik vragen aan iemand die daar verstand van heeft. Onze eigen correspondent retail, Soumaya Agwawi hier. Goedenavond. Goedenavond, Soumaya. Goedenavond, Arjen. Ja, Soumaya, wanneer ben jij voor het laatst gecontroleerd? 18 augustus 2020. Wat? Je weet de exacte datum nog? Ja, toen had ik namelijk net alle boodschappen gedaan voor het buurtfeest. 3 volle karren, Arjen. En alles moest eruit. 13 minuten van mijn leven, weg. Heftig, heftig. Ja, en toen heb ik besloten, dit nooit meer. Nee. Oké, maar hoe zorg jij er dan voor dat je niet wordt gecontroleerd? Nou, allereerst koop nooit een breaker. Oh ja, want dan word je juist vaker gecontroleerd, hè? Ja, maar je bent ook gewoon een volwassen persoan... die aan een zakje yoghurt staat te zuigen. Zo, houd toch op. Ja, oké. En verder? Luister, als jij de zelfscan wil verslaan... Ja. dan moet je leren denken als de zelfscan. Oké, dit moet je misschien even uitleggen. Kijk, zo'n zelfscankassa die herkent patronen. En als je daarvan afwijkt, dan ben je verdacht. Dus moet je zo normaal mogelijk doen. Oké, maar en hoe doe je dat dan? Nou, let op. Ik Ja. wil bijvoorbeeld kaas kopen, hè? Ja. Nou, dat kan. Maar dan denkt die zelfscan... wat is dat voor gek vrouwtje dat losse plakken kaas eet? Dus dan moet je ook brood hebben. Oké, ik snap het, maar... Ja, maar nu denkt die zelfscan, ze gaat een tosti maken. Ja. Dus heb ik ook ketchup gepakt. Oké. Dus je hebt kaas, brood, ketchup. En dan kan die kassa dus nog maar één ding denken. Dit wordt een hamburger. Wat? Hamburger? Je ging toch een tosti maken? Nee, Arjen, je denkt weer als een mens. Probeer nou te denken als een zelfscankassa. Oké. Altijd vlees kopen. Maar goed, de hamburgers waren in de bonus, dus daar heb ik er nu 4 van. En dan denkt de zelfscankassa weer dat ik een gezin heb. Dus nu moet ik wel de goede bonuskaart gebruiken namelijk. Die met het profiel van getrouwde moeder met 2 jonge kinderen. Maar Soumaya, jij hebt helemaal geen kinderen. Arjen, sst, die dingen horen alles. Vandaar ook de luiers. De luiers. Voor mijn kinderen. Yay. En wat gaat er in luiers? Poep? Poep. Ja. En waar wordt poep van gemaakt? Babyvoeding. Oké. Ja. Heel veel babyvoeding. En dan natuurlijk nog 2 grote blikken energy drink. Maar dat is helemaal niet goed voor baby's. Ze bestaan niet, Arjen. Oh ja, oké, ja. Nee, ik kocht dit altijd toen ik jong was. En als ik daar nu ineens mee ophoud, ja, dan word ik zeker gecontroleerd. Oké, maar Soumaya, wacht even. Jij had alleen kaas nodig. Is het nou echt zo erg om af en toe een keer gecontroleerd te worden? Ja.
Oké. En nog één laatste ding. Het tempo. Tempo? Ja, niet te traag scannen. Mijn tip? Altijd op het ritme van Staying Alive van de Bee Gees. Kijk, zo.